Vandaag is het zover. Het is Koningsdag en wij gaan de Koningsloop doen. Ditmaal in Hasselt. Wij gaan op zoek naar de start en ons startnummer. En we zien elkaar zo weer. Nou jongens, we zijn vlak bij de start. We hebben de plek gevonden. Een prachtige, prachtige stad dit Hasselt. Het is echt genieten hier. Mooie kerken, mooie gebouwen. En hartstikke gezellig. Nou, afhalen, startbewijzen. Ik zie hem al staan. Wij gaan ons startnummer nu even pakken. Nou, hier kunnen we ons startbewijs ophalen. Rossing. Ik ben heel benieuwd wat het gaat worden. Zeer benieuwd. Nummertje 498 jongens. En wij gaan hem eens even bevestigen. Nou jongens, startnummer zit op. Wij gaan nu naar de start. Geniet van de run. Ik zie jullie straks bij de eerste pitstop wel weer. De andere deelnemers zien een aantal die denken, ik moet 10 kilometer, ik moet toch geen rustig aan. Het lijkt me heel verstandig. Oké,
Zo jongens, nou, 2,7 kilometer gered. En ik ben iets vergeten. Ik ben niet slim geweest. Ik heb wel mijn mooie oranje koning Willem renshirtje aan natuurlijk. Maar de brace ligt nog thuis. Ik kwam er ook pas achter toen ik aan de start stond. Dus ik kon er ook niet echt veel meer aan doen. Dit resulteert er eigenlijk in dat ik nu niet de 10 kilometer ga rennen, maar dat ik de 5 kilometer ga doen. Want ik voel hem een beetje steken, het beentje. En dat moet natuurlijk niet verder gaan. Dus pas op de plaats. Vorige keer Vlieland ook al een halve marathon gerend natuurlijk. En over 2 dagen gaan wij de 10 kilometer Tulpenloop in Seksbierum rennen. Wat trouwens ook heel mooi is, eind mei komt het 38e Drenthe Loopfestijn er weer aan. Dit wordt gehouden in Casinaveen op zaterdag. En schrijf je ervoor in jongens, er zijn nog niet genoeg inschrijvingen voor binnen. Hier heb je een linkje naar de website, een pdfje, kan je even zien wat er allemaal is en hoe het er allemaal uitziet. Nou, jongens, nog maar heel even. En dan hebben we hem alweer gehaald. Ja, 5 kilometer stelt in één keer niet zoveel voor als je voor de vuurtorenloop 21 kilometer hebt gedaan. Maar ja, jongens, tot straks. Tot bij de finish. En ik zeg jodel. Say you're fine, but I can't see right through. You're holding your secrets for way too long. This can't keep going on. With every lie, they keep on hurting you. Getting away with everything they do. This can't keep going on. Oh, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We've been running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. We've been running with the lions, lions. I'll go through fire, I'll climb the mountains for you. Tell me, 'cause I'm looking out for you. This can't keep going on. No, 'cause you're not alone in this. We'll do this together. No, you're not alone in this. No, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions. We've been running with the lions, lions. We've been running with the lions, lions. They can't run, they can't hide. We won't stop until they're down. We've been running with the lions, lions. 'Cause you're not alone in this. We'll do this together. No, you're not alone.
Ik sta er wel aardig verbaasd van, ja, nog steeds hoe mooi Hasselt wel niet is. Ik had het een stuk kleiner verwacht. Maar je kan hier nog wel een leuk rondje van maken. Nou, ik heb het leuke rondje er bijna op zitten. Dus dan gaan we nu nog een stukje centrum door, geloof ik. En dan zijn we alweer bij de finish aanbeland. Dus een lekker loopje met een klein stekend knietje. Nou, mag de pret niet drukken. Wij gaan nu echt richting de finish.
Laatste stukje, jongens. Nog 200 meter. En we zijn er. De 5 kilometer van Koningsloop Hasselt. Nou, ze zullen raar opkijken dat ik zo de 5 kilometer route neem. Dank je. En dan gaat hij dan lekker over de finish. Ah, heerlijk. En nu de lasten. Hij stapt op. Ja. Gehaald. Yes. Ah. Nou, wij gaan nu richting de afsluiting. Dat was hem dan, de 5 kilometer Koningsloop van Hasselt. Willem, bedankt voor deze mooie loop. Ik vond hem prachtig, ik vond hem heerlijk te doen. Wat vond jij ervan, Neil? Ja, nou, echt een super start. Ik ben nog nooit in een Hanse stad als deze geweest. Mooie kanonnen, oud kerkje, prachtig. Ja, het ziet er hier prachtig mooi uit. En ja, het is ook nog een heerlijk prachtig weertje. Moeten we er ook nog bij zeggen dat het niet Hasselt in België is, maar in Overijssel zijn? Het is niet Hasselt in België, ook niet Hasselt in Duitsland. Het is gewoon Hasselt vlakbij Zwolle. Dus ja, maar het is net of we vakantie zijn hier. Jongens, vergeet even niet eventjes abonneren, like deze video en druk op het belletje. En jullie gaan nog heel wat mooie video's weer zien. Zaterdag gaan we naar de Tulpenloop. Dit is in Seksbieren, dit is in Friesland. Wij gaan daar 10 kilometer lopen, dus hopen dat ik de brace niet vergeten ben. En ja, dat is alweer over 2 dagen. Dus ja, druk. Eerst die halve marathon al, nu die 5 kilometer, dan weer de 10. Het gaat erbij. Nou, wat er ook bij gaat, en waar ik ook heel veel zin in heb, is het heerlijke speciaal biertje. Wow. Oh, de zon is... Wat is in de goodie bag? Wat is dit dan? Hier, alsjeblieft. Voor jou? Nou, wat is dit? Bananenbier? Ach, kijk. En hier hebben we hem. Het heerlijke... Leffe Dette zomerbier. Dit is een... dit is een heerlijk zomerbiertje. Ik zit even op de achterkant te kijken. Hij is 5,2%. Alcohol zit erin. Proef dit zomerbier op 3 graden. Nou, dit is wel ongeveer 3 graden. Wij gaan hem eens even openploppen. En wij gaan eens even proeven hoe die smaakt. Oh, dit is een heerlijk zomers biertje, ja. Deze smaakt echt lekker. Hoe is jouw banaantje, Neil? Ja, ook 3 graden. Ook 3 graden. Koud banaantje. Maar ja, zoals ik de vorige keer al zei, iemand moet terugrijden. Dus ja, yeah. Dan kan de een genieten van een lekker pilsje. En dan moet de ander het even doen met een banaantje. Nou, jongens. Ik spreek jullie bij de Tulpenloop weer. Dat is zaterdag. Zondag zal die ongeveer online komen. En ik zeg, geniet van het weekend, geniet van de week, geniet van deze Koningsdag en geniet van het leven. Jodel, proost! Smaakvol, evenwichtig en verfrissend. Het is echt een lekker biertje dit. Ja, het is net mijn banaan. Heerlijk. Smaakvol, heerlijk en verfrissend. Ja, heerlijk. Moet Emma nog voetballen? Ja, weekje rust en dan Twente even helemaal... Weekje rust en dan gaan we Twente verslaan. Heerenveen was ook een makkie, hè? Ja. Prachtig. Ja, gelijk. Eitje. Eitje.